ik had dus een winkeltje, dat heet Voarnoir. Dat is eigenlijk een dubbele betekenis. Het is mooi voor elkaar en mooi in orde. En Voarnoir is echt voor Noor. En we doen het voor oma's in Moldavië. En ja, we hadden dus een second-hand shop met kleding, ja, mooi porselein. Ja, wat hebben we hier net al een keer? Mooie rozenhoek, wat bennenspul, poppenspul, poppenkleertjes, ja, wat schilderijenboeltjes en ja, wat mensen mij maar brengen vanzelf. Dus als het maar liet spul is, dat mij ze hier allemaal inbrengen en dan hopen wij dat we te verkeerpje voor Dorcas. Ik ben zelf nog een keer in Roemenië West en ik ga zien hoe verschrikkelijk eerlijk het er is. En vooral die oude meisjes, daar wordt geen in die aan die oude meisjes stinkt, dat is echt heel verschrikkelijk. Hoe die daar wijnen en lekkende huisjes en hoe daar word je raar van, echt weer. Ik weer dus helemaal net van plan om hier een winkeltje te beginnen. Want ik hier winkel in Bleia, 21 jaar, met hetzelfde doel. En toen kwamen we hier, we wijnen hier maar krekten hier. En toen dacht ik, nou ja, nou is het over en uit. Maar ja, ik hier nog zoveel spullen hoor, dus ik weet dat je weer wat aan het rubriceren. En voordat ik er erg in hier, ja, hier kan weer een winkeltje. En toen zei mijn man, wat zullen we nou gaan? Ik zei, ja, ik begin maar weer. Ik zei, maar ja, dan kom je wel even op ziek in de regio naar leuke winkeltjes. En nou ben we dus begonnen met een winkeltjesroute. Je zult de folders daar lezen. Ja, dus 1 augustus ben we van plan om daarmee te beginnen. En dan hopen we maar dat een hele protte mensen dat leuk vinden. Want ik ben hele ja, aparte winkeltjes al een keer. Allemaal oors en weer met oren artikels. En ja, dat is om te gaan met de auto en de fiets een hele leuke route om te doen. Wij verkeer je echt van alles wat. We krijgen een hele protte, en ik keer je wel in. Als ik weer eens op een braderie ben of op een orenkringloopwinkel, dat ik denk, oh, dat is correct weer wat voor bij mij in de winkel. Dan neem ik het mee en dan keer ik het gewoon in. En we doen er al iets bedragje bovenop en dat is de aardigheid. Ja, en zo helpen we Noor eigenlijk. Nou, en we hebben hier natuurlijk echt nog een theetuin, want we vinden het heel erg leuk om het meisje wat gezellig te maken. We zitten hier in een heel mooi rustig hoekje. En ik ga de achtertuin helemaal mooi maken, vol met blomkes en gezellig. En als ze hier dan in de winkel komen en ja, en oorzaak wel, dan maken ze hier lekker een kopje koffie en thee of wat fris, even een gebakje erbij. En zo maakt ze het de meesten even gezellig hier.